Hey hoi Reinhard hier en wat leuk om je alle keer weer te zien. Ik heb een vraag voor je. Wat zou je ervan vinden om together met mij een lied te schrijven die op te nemen in de studio en van dat lied maak je dan een dikke hit en daarmee mag je hem dan shinen op een van de leukste muziekfeesten van Friesland. Hoe klinkt dat? Nou, dit is dus je kans, want Jong Junior zit er voor de door. Een super chill muziekavontuur voor alle Frieske basiskwal. Maar Reinhard, wat maakt dat even aan? Nou, toch dit filmpje dus sjentelitten aan je master of je juf. Dan doch je hem digiboet aan, doch mij aan de muziekles en die muziekles die vind je hem op www.jong.frl. Volg je dan de instructies en waar weet kom ik dan persoonlijk bij Jim op squallen om die dikke hit te maken. Ik had er zin in en ik hoop je mee. Dus, nog maar. Hoi!